Welkom bij deze Otis Feature Film. Vandaag ga ik het hebben over de Otis plaatsingstools. De meeste van jullie kennen Otis vanwege de werving- en selectietools. Denk aan je vacature, kandidaten- en relatiemodules. Hiermee publiceer je vacatures op je website, ga je matches maken in je kandidatendatabase en hou je de procedures overzichtelijk van wie waar is geplaatst. Werk je alleen maar met werving- en selectieopdrachten, dan is dit waarschijnlijk ook voldoende. Maar er zijn ook genoeg partijen die daarnaast of alleen maar andere tijdelijke opdrachten uitzetten. Denk bijvoorbeeld aan freelancers, interimmers, detacheringsopdrachten of uitzendopdrachten. Nou, voor deze opdrachten hebben wij andere functionaliteiten beschikbaar. De plaatsingmodule, de online urenregistratie en de facturatiemodule. En die ga ik vandaag aan jullie uitleggen. Laten we beginnen met de plaatsingenmodule. De plaatsingenmodule is een module waar de gegevens van je kandidaat, je relatie en de opdracht samenkomen. Zo heb je snel overzicht van wie waar loopt of heeft gelopen, wat misschien de looptijden nog zijn en inderdaad de gemaakte marges. Je kan een plaatsing handmatig aanmaken vanuit de plaatsingenmodule door op een plusje te klikken en de gegevens aan elkaar te gaan koppelen. Maar veel handiger is om deze te gaan triggeren vanuit een workflow in je proceduremanager. Dat is ook wat ik nu aan je ga laten zien. Ik heb alvast een relatie klaargezet in het systeem, zodat ik jullie dit kan demonstreren. Belangrijk wat ik voor deze relatie heb gedaan, is dat ik hem toegang heb gegeven tot het klantenportaal. En dit heeft als reden dat we straks ook met de online urenregistratie aan de slag gaan. En ik wil dat deze contactpersoon de uren mag gaan goedkeuren. Dus ook deze persoon heb ik inloggegevens en inderdaad de rechten tot het klantenportaal gegeven. Daarnaast heb ik een vacature aan de contactpersoon gekoppeld, waar we mee verder aan de slag gaan. Nou, voordat ik een plaatsing aan deze vacature kan gaan koppelen, moet er natuurlijk ook een procedure zijn en heb ik een kandidaat nodig. Deze kandidaat kan ik gaan toevoegen via de match, dan kan ik gaan zoeken in mijn database naar de juiste kandidaat. Op dit moment heb ik al een kandidaat op het oog. Ga ik even opzoeken. Even kijken, Rijk, zoek, ik selecteer Rijk en nu is er een nieuwe procedure gestart waar ik mee aan de slag kan gaan. Ik open even mijn sollicitatieoverzicht. Je ziet dus ook dat ik nu een procedure in de gang heb. Ik ga de procedure wijzigen. Normaal gesproken heb je een aantal stappen die je natuurlijk gaat doorlopen. Ik kies gelijk voor een resultaatfase. Want ik heb ingesteld in mijn workflow dat als ik de status zet op bijvoorbeeld aangenomen, dat er dan een workflow start die een plaatsing oproept. Project detachering, bewaren. In deze pop-up kan ik dus de plaatsing aanmaken. Ik heb hier een aantal opties, want het kan natuurlijk zijn dat het een freelance plaatsing is of een interim plaatsing, uitzenden. In dit geval kies ik voor project detachering. Ik ga door. En nu wordt de plaatsing gecreëerd. Hierin zie je al gelijk dat de informatie van de kandidaat en de informatie van de relatie beschikbaar zijn. Ik hoef dit dus niet opnieuw te gaan invullen en kan direct verder met hele specifieke informatie voor de plaatsing, die ik ook alleen op plaatsingsniveau kwijt kan. Ik ga naar het tabblad plaatsing. Ik ga de plaatsingsinformatie wijzigen. Ik kan natuurlijk allerlei dingen invullen. Voor onder andere wil ik de startdatum en de einddatum invullen. Een ander belangrijk element is natuurlijk het tarief wat ik aan mijn opdrachtgever ga rekenen. 80 laat ik zeggen. Yes. En dat is natuurlijk €80 per uur. Voor nu vind ik dit voldoende. Ik sla dit op. Het tarief of het salaris eigenlijk van de kandidaat heb ik natuurlijk al bij de kandidaat ingevuld. Dus dat hoef ik niet meer in te vullen. En hier aan de zijkant heb ik nog een aantal andere elementen die ik kan gebruiken. Calculatiefactoren, denk bijvoorbeeld aan de overurenberekeningen, maar misschien ook een aantal vergoedingen of inhoudingen die spelen. Nou, deze zijn met inrichting al voor mij klaargezet, zodat ik dat niet altijd weer voor dit type plaatsing moet gaan aanmaken. Maar je kan er natuurlijk altijd voor kiezen dat er andere afspraken spelen, dat je deze deactiveert, dus dat je het vinkje uitzet en dat je handmatig een andere afspraak daaraan toevoegt. Zo ben je altijd wel vrij in de verwerking van je plaatsing. Nou, ben je dan helemaal klaar,
Dan start het validatieproces. En wat je dan eigenlijk gaat doen, is een soort controleslag op alle gegevens die ik verplicht stel of die daadwerkelijk zijn ingevuld. Zo wil je bijvoorbeeld een controle op het bankrekeningnummer van de kandidaat, zodat je zeker weet dat je die ook kan gaan uitbetalen. Ik zeg meer. En ik verwerk de plaatsing. Nu vindt dus de controle plaats en blijkbaar zijn er nog een aantal verplichte velden die ik niet heb ingevuld. Ik ga deze even snel een invulling geven. Maakt eigenlijk niet zoveel uit. En als ik klaar ben, zeg ik bewaren. Er zijn geen velden meer om te valideren. Ze kan hem gaan verwerken en dan kunnen er eigenlijk twee dingen gaan gebeuren. Het kan zijn dat de plaatsing actief is, wat bij mij nu het geval is. Dus ik heb de validatie doorlopen, alle velden die ik verplicht heb gesteld zijn inderdaad ingevuld. Dus de plaatsing is actief, hij is dan ook eigenlijk niet meer aanpasbaar. Of er gaat een mailtje voor een tweede validatie uit naar bijvoorbeeld je manager. Je krijgt dan een mailtje met, hey, er is een nieuwe plaatsing klaargezet. Maak even jouw controleslag. Die moet misschien nog op andere informatievelden een controle uitvoeren. En die voert dan de tweede validatie uit, waarna vervolgens de plaatsing actief is. Werk je naast de plaatsingmodule ook met de online urenregistratie, dan kan ik na activatie de urenbriefjes gaan klaarzetten. Dat gebeurt eigenlijk automatisch. We hebben een programmaatje ontwikkeld dat 's nachts gaat lopen, een CRON noemen ze het ook wel. Je kijkt of er plaatsingen zijn waar een urenbriefje voor nodig is. En zo ja, dan zal dit programmaatje een mailtje sturen naar de kandidaat met er staat een nieuw briefje voor je klaar, wil je deze gaan invullen? Ik wil dit nachtje natuurlijk niet wachten, ik wil het jullie vandaag laten zien. Dus voor deze plaatsing ga ik even handmatig een urenbriefje genereren. Zo. Dus ik heb eigenlijk nu even handmatig dat urenbriefje geforceerd, zodat als ik als kandidaat naar het portaal ga, ik ook gelijk de uren kan gaan invullen. Ik heb zojuist een urenbriefje klaargezet. Ik ga daarom nu naar het kandidatenportaal. Normaal gesproken heb je natuurlijk geen inloggegevens van je kandidaat. Ik ga inloggen als deze kandidaat. Op dat moment kom ik in het kandidatenportaal en heb ik hier het tabje urenregistratie. Wanneer ik die open, zie ik het urenbriefje dat is klaargezet. Ik zie eventuele calculatiefactoren, inhoudingen die ik hier wil laten terugkomen. Ik kan ook altijd mijn andere urenbriefjes, als ik die heb, terugzien. Dus ik kan terug in de tijd. En ik kan hier ook dus mijn uren gaan invullen. Nou, laten we dat even doen. Ik zeg hier 8 uur. 8 uur. 8 uur. Ik vind het wel even genoeg. Dan zie je hier nog een aantal buttons. Ik kan als kandidaat natuurlijk ook mijn urenbriefje even uitprinten, of dat nou naar Word of naar PDF is. En omdat ik uren heb ingevuld, kan ik nu zeggen stuur ter goedkeuring. Als ik dat doe, dan zet ik eigenlijk mijn uren vast, maar krijgt ook de opdrachtgever een mailtje dat Rijk zijn uren heeft klaargezet. Dus ik ga even naar de inbox van de contactpersoon. Ik zie inderdaad dat ik een nieuw mailtje binnen heb gekregen met uren staat ter goedkeuring aangeboden. En wanneer de opdrachtgever deze opent, kan hij gelijk op de link klikken en komt hij ook direct uit bij het urenbriefje dat hij moet gaan goedkeuren. Als ik op het linkje klik als opdrachtgever, hoef ik niet te gaan inloggen of iets dergelijks. Ik kom gewoon in het portaal terecht en kom direct bij het urenbriefje uit waar ik mijn reactie op moet gaan geven. Ik zie dus welke uren zijn ingevuld. Ik kan daar eventuele opmerkingen bij plaatsen. En vervolgens kan ik dus mijn goedkeuring of het briefje afkeuren. Ik zeg, de uren zijn goedgekeurd. Oké. En eigenlijk is dan het proces compleet en krijg jij als consultant de melding dat de uren zijn goedgekeurd en dat je dus kan factureren eigenlijk. Ik ga even terug naar mijn autosysteem. Ik sluit even deze af. Ik wil naar mijn urenregistratiemodule die ik open vanuit dit scherm. Urenregistratie. Ik ga naar het briefje van Rijk, wat net is ingevuld. En vervolgens zie ik meerdere dingen. 1. Zie ik de uren die zijn ingevuld. Maar heel belangrijk hier bij geschiedenis is dat ik zie wie dat heeft gedaan. Heeft inderdaad de kandidaat de uren ingevuld? Heeft inderdaad de opdrachtgever de uren geaccordeerd? Het kan namelijk zo zijn dat de kandidaat of de opdrachtgever niet in gelegenheid is om de uren online in te vullen of te accorderen.
Of je hebt misschien de afspraak gemaakt met je opdrachtgever dat als zij niet binnen een aantal werkdagen het urenbriefje goedkeuren, dat jij mag gaan factureren. Daarom kan je ook altijd zelf als consultant handmatig de volgende stappen in het proces doorlopen en dus ook uren goedkeuren. Dan is het natuurlijk wel handig dat je kan zien dat jij dat als gebruiker bent geweest en dat niet de opdrachtgever de uren heeft goedgekeurd. Alles staat hier goed, we hebben het hele proces doorlopen. En het belangrijkste is natuurlijk dat we nu de factuur gaan genereren. Klik hier op factuur aanmaken. Dan is er eigenlijk op dit moment in de facturatiemodule een conceptfactuur aanwezig. Ik kan namelijk een aantal andere urenbriefjes gaan doorlopen. En dan heb ik straks gelijk een stuk of 10 facturen in conceptversie klaarstaan. En kan ik die ook in één keer gaan versturen, zodat het niet te veel werk gaat zijn. Nou, ik wil even heel specifiek deze vacature openen. Dat kan ik dan dus ook vanuit deze urenstaat bereiken. En je ziet hier eigenlijk al dat er wat informatie is ingevuld. En dat er ook de urencalculatie plaatsvindt op basis van wat is ingevuld in het portaal. Ik kan er ook wijzigingen maken. Ik kan bijvoorbeeld nog dingen weghalen of dingen toevoegen als dat ter sprake zou mogen zijn. Uiteindelijk, in ieder geval belangrijk, is dat ik op het knopje versturen kan klikken. En op dat moment wordt er een mailtje klaargezet aan mijn opdrachtgever met in de bijlage de factuur. Wat ik al zei, de factuur staat normaal gesproken in de facturatiemodule op concept. Op het moment dat ik hem verstuurd heb, zal die ook op verzonden staan. En eventueel kan ik een latere stap hem ook op betaald zetten. En dan heb je ook het hele proces aan de factuurkant doorlopen. Met de plaatsingstools van Otus kan je heel makkelijk plaatsingen aanmaken, online uren registreren en facturen verzenden. Ik heb jullie het proces van plaatsing tot factuur laten zien. Uiteraard is er nog veel meer mogelijk in deze modules. Ik heb niet de tijd om het allemaal te laten zien, maar ik wil jullie nog wel een paar tips geven. Zo kan je bijvoorbeeld in de plaatsingsmodule een tweede versie aanmaken. Dus je hebt een lopend traject. Daarvan zijn afspraken gewijzigd. En eigenlijk wil je die standgegevens gebruiken voor een tweede versie. Daar maak je de wijzigingen in. En daar maak je dan ook weer een actieve plaatsing van. Maar je kan altijd nog teruggrijpen naar de eerste versie, zodat je weet wat de originele afspraken waren. Nou, andere elementen zijn bijvoorbeeld dat je automatisch een reminder naar de kandidaat kan sturen dat hij zijn uren nog niet heeft ingevuld. Of de weekstaat die ik gebruikte, kan natuurlijk ook een periode of een maandstaat zijn. Daarnaast verzamel je heel veel gegevens die je misschien wilt doorzetten naar een derde pakket. Denk aan UB+, NoCore, AFAS, Exact, Twinfield. Er zijn nog veel meer pakketten. Ook daarvoor heeft Otus verschillende koppelingen, zodat je dat niet handmatig hoeft te doen, maar dat je vanuit Otus die informatie kan overdragen naar de derde partij, die daar dan weer zijn vervolgacties mee kan uithalen. De data van je kandidaten en relaties staan al in het systeem, dus je hebt geen extra werk meer of loopt geen fouten op door het overkloppen van deze gegevens in andere systemen of Excel. Wil je meer weten over deze modules? Bekijk dan vooral even onze handleidingen of neem contact op met je accountmanager.